Hey, kriebelt het bij jou nog een beetje? Of zeg je nou, dat is bij mij wel over? Vage shit, hè? Ja, dat interview met Dennis Bergkamp. Het is een hele vage shit, weet je wel. Ja, het kriebelt, maar ik wil niet te veel druk voelen. En ik wil ook niet... De 24 uur per dag wil ik dat niet bij me dragen. Vage shit, joh. Nee, maar... Kijk, die Telegraaf die heeft hem een hele goedkope sollicitatiebrief gegund. Ja. En normaal gesproken staat hij niemand van de pers te woord. Ja. En nu zijn ze in zijn paleis in... hoe heet dat daar, waar John de Mol woont? Blaricum. Ja. Zijn ze thuis welkom met ook een fotograaf? Nou, dat wou Bergkamp nooit. Ja, maar wat wil hij? Hij wil geen... Nou, dat maakte hij niet duidelijk, want trainen vindt hij niks. Nee. Maar hij wil... Druk heeft hij ook geen zin hij in. Wil een speler vertellen hoe hij een bal aan moet nemen. Ja, maar daar heeft hij bij Ajax de kans voor gehad. Maar toen heeft hij zo dwars gelegen... dat hij eigenlijk helemaal uitgekotst werd daar. Want het was gewoon een beetje een querulant. Oh, ja. Ja, is dat zo? Was het zo erg? Ja, dat was een hele lastige jongen. Wim Jonk en zo, die hield zich aan de regels. Maar Bergkamp dacht dat hij daar onze lieve heer was. En die zat dan op de bank zonder. Hij zei, deze mond niet open. Maar hij wil nu terug, maar het kriebelt vooral. Ja, als je geen druk wil voelen, dan zou je toch assistent... Maar hij heeft toch een vrouw in Spakenburg? Dan hebben ze twee topclubs. Dat hij daar wat gaat doen? Ja, hij is nog meer focus op Spakenburg. Ik weet niet van welke club zijn vrouw is. Ik geloof van Spakenburg. Ja? Ja. Hoe weet je dat? Daar heb ik wel eens gevraagd, want ik ben een keer met een Engelse journalist daar geweest. Die had een verhaal over Spakenburg, want toen Dennis bij Arsenal speelde. Oké, de blauwe en de rode. Je bent rood of blauw. Ja.